Het is hem weer gelukt, hè? Die Tjeerter Groot. Ja, van D66. Ja, die stikstofgoeroe. Ja, heb je hem gezien? Nou, er was dus een debat, hè, in de Tweede Kamer. Het ging over landbouw. En het ging dus uiteindelijk dan over het klimaat. En of het klimaat nou veranderd werd door de mens, ja of nee. En toen zei de Caroline, weet je wel, van de BBB, die zei, nou, die windmolens, daar zijn wij wel een beetje klaar mee, want wij hebben niet de indruk dat dat het verschil maakt. Nou, en toen kwam de Tjeerd naar voren en die zei, oh, we kunnen jullie dus qua klimaat, kunnen we dus de BBB zomaar bij Forum schuiven. Dat zijn enorme klimaatontkenners. Nou, en toen werd de Caroline zo verschrikkelijk kwaad. En hij kan ook zo zuigen, de Tjeerd. Hij kan ook zo het bloed onder je nagels vandaan halen. En hup, woep, de Caroline, die was gelijk hup, door de wesp gebeten. En die zuigt en die laat de puntje van de tong om te zeggen, wat een vieze, dat zei ze wel, de vieze. En ze wilde eigenlijk zeggen, wat een vieze kutopmerking. Maar dat slikte ze nog net in. En toen maakte ze ervan, wat een vilijne, gemene opmerking. Ja, ze had zichzelf heel snel weer een beetje op de rails. Maar ze bleef boos. En ze zei, het is echt een vuile opmerking. Zei ze nog erachteraan. En ja, toen werd ze eigenlijk een beetje tot de orde geroepen. Door de Kamervoorzitter. En toen zei ze, nee. Want ik pik dit gewoon niet. Nee. En toen tegen die Tjeerd zei ze, schaamt u zich. Schaamt u zich. En ja, heel goed. En ze ging tekeer en ze gaf hem het volle pak. Ja, de Caroline. En toen dacht ik, ja, de Caroline. Ze is weer terug. Zo kennen we haar. Ja, gewoon ongepolijst. Gewoon flap. Uit de heup schietend. Vol erin. Ja, zo willen we het zien ook. Nou, ik denk dat ze gewoon weer even lekker een paar dagen goed heeft uitgeslapen daar in Deventer. En ja, de Caroline is weer helemaal terug.